Hier bij tentoonstelling Straatbeeld gaat het niet om draaiorgels, maar om de houten straatorgelbeeldjes. Morgen opent de tentoonstelling in Museum Speelklok. Directeur Marjan van Dijk kwam in Italië op het idee om de beeldjes hier neer te zetten, toen zij daar zelf een hele mooie tegenkwam. Nou bleek dat beeld wat ik zo mooi vond, in hele andere kleuren ook, van de Metz te zijn. En daar startte eigenlijk het onderzoek en het idee om daar nou eens een keer aandacht aan te besteden. Het beeldje kwam dus van de familie de Metz. Zij maakten deze kunstwerken meer dan 100 jaar geleden in Ortisseien in Italië. Daar wonen nog steeds kunstenaars die de houtsnijkunst doorgeven aan de volgende generatie. Eén van die kunstenaars is Peter de Metz. En hij maakt ook houtsnijkunst. The special thing is to be outside, to be in Netherlands, in this museum, and to see how they are giving value in this family, in this history, and what they are doing hundreds of years ago. And to be in the same time part of it, showing my art from today. De smaak van de mensen veranderde door de jaren heen. Van Bond werd het heel zakelijk. En dit zorgde ervoor dat in de jaren 30 de beeldjes zo uit de mode waren dat ze van de orgels werden afgehaald. En toen zijn heel veel beelden ook verloren gegaan. Sommige kwamen in een van de winkeltjes terecht. En gelukkig zijn er privéverzamelaars. Want alles wat je hier ziet, komt bij een privéverzamelaar vandaan. Verschillende verzamelaars trouwens. En die hebben dat eigenlijk gered, dat werk.